De graaide het de guarre. De graaidevogelstaan is ziek, insecten en bijen sterren uit. Koortsig zorgen we naar de longenbouw, maar die had het zelfs ik te krap. Het longenskip liep te golden. Een longenskip dat in Friesland meer als werk maar beheersken wordt door dat ene griene plantje. Gas. Gas is altijd een oerel in het roem. Wat er nou boet uit binnen of in de stad, bij de boer of bij hoes. Gas lang voor het vee, maar ik vogels en uiteindelijk u zelfs. Al eeuwenlang 4 seizoenen per jaar een constante in uw provincie. En toch weten we er maar een beetje van. Hoe kan dat? En laat de kooi van een zoene toekomst, waarin we in harmonie met het longenskip leven, misschien uiteindelijk gewoon bij het gas. Dit binnen de oudst bekende kleurenbeelden van Frieske graaiden, uit 1930. En ja, de bijen plukken de bloemen, het vee kuiert oer het longen. Precies dat jinge dat de romantici van Joerde Dij zou missen in het longen. En dat nemen we dan landschapspijn. Journaliste Jantien de Boer schreeuwde een pamflet oer en organiseerde een busreis. De Landschapspijn-tour. Als je met de trein van Hoek van Holland naar Warschau gaat, dan zie je voor een overgrote deel hetzelfde soort landschap. Berken, bosjes, een heuveltje hier of daar, redelijk in tonen. Dit vlakke Friese en Hollandse landschap bestaat verder nergens ter wereld. Dit land dat produceert alleen maar CO2, dat vangt geen koolstof vangt dat op. Nee. Op het moment dat je gezonde bodems hebt, krijg je een enorme koolstofwinst. Dat is het makkelijkst te zien bij de veenbodems natuurlijk, die nu gewoon opbranden en voor een enorme CO2-productie zorgen. Maar op alle bodems is het zo dat als je die met rust laat, kruidenrijke vegetatie hebben, dan hebben die een enorme koolstofopvang. Ja. Dus onze beste kans om echt een bijdrage voor het klimaat te leveren, is om weer te fatsoenlijk te gaan boeren. En als dat doorgaat, dan gaat het los naar de barabisjes, naar de barabijsjes, voor de Hollands te houden. Ja. En dat is een economische kwestie en dat is een landbouwkwestie en dat kun je de boeren niet kwalijk nemen, maar Maar is het langs een graaiden vol bloemen en vee net gewoon een verlenen dream? Is het wel reëel om nog te streven naar meer biodiversiteit? Om dat uit te vinden is het goed om te zien met de oorsprong van het gas leidt. Want het jet zat bij us dat we ons haast net voorstellen kunnen dat er ooit een Frieske vrouw west had zonder gas. Maar toch had de gas een oorsprong. En die is waarom te vinden in Wageningen, bij de Genenbank. Hier wordt van alle plantensoorten het siert bewaren. Deze vrije cel is, Sisma, de ark van Noach van ons plantenleven. Zo is het maar correct. Hier, dit is de siertopslag van het CGN, Centrum van Genetische Bronnen Nederland, de Genenbank, de Nederlandse Genenbank. En hier lezen een 22.000 siertherkomsten, accessies, van zowel akkerbouwgewassen als tuinbouwgewassen. En die zijn al hier dus netjes verpakt in die aluminium zakjes. Al hier vacuüm verpakt, zodat er gewoon de overleving gewoon op een hele lange manier al heel lang kan plaatsvinden. Nou, hier lijkt dan het gas van us. Netjes verpakt. Er zijn er ongeveer 800 accessies en van verschillende plakken. Maar dat kan wel wezen van hele oude rassen.
En die een hele lange tijd hier al in Nederland west binnen, waar een enorme variatie in zitten, want uiteindelijk gaat het daarom. Van de alleroudste gaassoorten op aarde is geen siert, maar wel een spoor naar de prehistorie. Laat ik dus beginnen met te zeggen van dat de planten, die we nu hebben, zo ongeveer zo'n 100 miljoen jaar, zo'n 120 miljoen jaar oud zijn. Dus die zijn ongeveer ontstaan in het geologische tijdperk, dat heet het Mesozoïcum. De gassen die zijn ontstaan zo'n 80 miljoen jaar, 80 miljoen jaar alleen. Dat is in het Kriet. En in die tijd winnen natuurlijk ook de dinosauriërs. En die eten dat gas eten die ook op. En in de poep van de dinosauriërs, de gefossiliseerde poep kennen we ook zien, dat heet de coprolieten. Daar kist ook gewoon gasstructuren daarin zien. Als de dinosauriërs uitstoren, ontwikkelt het gas hem terug en splitst hem uit in duizenden soorten. Geschikt voor haast elk klimaat. En dan kun je nog afvragen van, nou, hoeveel ben er dan hier in Nederland? Want we sprutsen ongeveer over, als die koude gassen die voorkomen, daar ben er ongeveer een 4.000 van. Hoeveel ben er van hier dan in Nederland? Nou, daar ben er ongeveer een 200. Waarvan ik hier een aantal petrischaaltjes heb, maar de gassoorten die wij bewaren. En dat is, de belangrijke gassoort momenteel is dat. Dat is Engels raaigas, dat is Lolium perenne. En dat is veldbeend langbloem. Dat is Poa pratensis. En die komen met name voor momenteel in een heel grote industriële landbouwsituaties. Waarom is dat zo? Nou, die lolium dat is een gewas, maar dat had een hoge voederwaarde. Het kan goed verteerd worden door dieren. Maar uit het beweiden wordt, dan is het zo van dat de poa daarbij moet, want dat kan beter zijn betreding. Dat gas kan dus eeuwenlang lien al naar je sta als natuurlijke plant, doet het noordelijke en westelijke pad van de provincie vorm krijgen door het zeesliek. Ja, dit zijn de eerste gazen en kroeden die er dan opkomen. Het is vaak dan net zozeer dat ze op het kele zon, wat er ook maar te krijgen heeft, dat er zich een sliklaag hierop afzet. En juist in dat sliek en op dat zon, daar willen dus deze planten vooral groeien. Want de kwelder, dat is kenmerkend dat een laagje klei, een laagje sliek op het zongroen is. De eerste, dat binnen pioniers, het Lieds sliekgas, dat hier voornamelijk verdwenen is, het Engels sliekgas en 3 soorten kweldergazen. En dat binnen de kenmerkende van is dat zij dus over soortklieren beschikken. Dat doen de kroeden ik, want ze moeten dus dat soort moet zij kwijt. En dat is dus dat zij onpast binnen op soort water. En daarom willen ze dus hier groeien. En hoe heger dat op een gegeven moment, hoe meer het opslipt, hoe meer ik brakke soorten ertussen komen. En uiteindelijk ik zwiertegassoorten erin komen. Je ziet automatisch dat het een beetje op bultjes is. En dat heeft te krijgen met het feit dat het ik altijd naar sliek vasthoud. Dus gazen en deze planten die draag ik in grote mate bij aan de opheging van de kwelder. Het sliekgas is een soort plant, maar kan zelfs het soort afskieren. En zo dutsen de mensen al heel gauw dat het gas prachtig fretten weer voor het vee. Je weer goed op het woordje, dat weer dus sowieso zo. Maar een lege ziektedruk en toch een goed gewaaks, omdat die zee elke keer ik bij voedingsstoffen onviert. Die zee, dat is het verhaal van dit loon en van het gas. Oud-hoogleraar Philippus Breuker had in Greven onderzoek gedaan hoe het gas zo succesvol gewaaks werk hoe. Dat verhaal heeft er beschreven in een boek dat nijwieke verschijnen zal. Je moet je voorstellen dat dit gebied hier om ons heen, dat dus voor de helft wetter weer en voor de helft luid droeg. Het weer alle jaar rivieren, alle jaar maren, alle jaar moeras. En ik ben goed vleren en wilgen, je kan je er geen voorstelling van maken. Zat dat west het jet in Zedieken kwam. Het weer dus de situatie liggen in wat Friesland of Hal liggen. Weet je nog altijd dus, alles staat er zuiver onder invloed van de zee. Je hebt dus een terp, maar 1 of 2 plaatsen erop. En daar loopt een beetje zwiert wetter omheen. Die terp zelf, daar hebben ze vaak een ringsleer omheen. En
de vinnen is vaak afsluiten van de rest van het veld. Daar hing je dus weer het wetter. Daar ontwikkelt hem Engels rijgas. Wat wij in het Fries vinnengas nemen. Dat is een natuurlijke waaks vanzelf. Dus dat Engels gas, dat weer de 2010 ik al, het Engels rijgas. Maar het is een misverstand dat je denkt dat het Engels gas dus heel recent ontstaan is. Dat is dus al heel hier, doet die soorten kwelder dus opslikken en de hegere patten droegvaten, doen we het Engels gas daar ontwikkelen. Maar de komst van de zeedieken krijgt het kwelderloon stadig van zijn vorm. Maar werd in het noorden hegere kwelderwallen ontstaan, die poer geschikt binnen voor ikkerbouw, komt het westen nog eens klem te zitten tussen dat hegere bouwloon en het hegere veenloon in het eerste. Het wetter heeft geen natuurlijke afvier via slinkende zeemeer. Maar een systeem van molens, sletten en vjetten moet er eeuwenlang allermachtig het werken worden om deze streek droeg te krijgen. Zo ontstaat er een landschap van inklinkende klei dat minder geschikt is voor ikkerbouw. En laat de graaithoeken hem ta op wat zijn specialiteit worden zal: gas. Dan krijgen we dus de wikselbouw. Dat wil zeggen, dan laten ze het land dus 2 jaar graaiden wijzen. Dan wordt het scoort, dan is het hier bouw en dan wordt het weer graaiden. Dan zie je het iemand klaver, dat begint in de zandje nieuw, die wikselbouw. Dat is op microniveau de ontwikkeling van. We hebben dus de dieken, we hebben de molen, maar op microniveau heb je dus de boaimverbetering. Nog wel later, in de 18e eeuw, dan krijg je de klaverbouw. Dan gaan ze dus het land initiëren met klaver. Dat is echt 18e eeuw, dus dat die intensivering begint. En dan krijgen we dus dat ze dus bewust bepaalde gassen initiëren, in het bijzonder dus dat Engels rijgas, om dus een beter product te krijgen. Dat is eigenlijk, maar dat gaat eerst zelf via die wikselbouw en die klaarbouw vrij stadig. En dat is dus in een enorme versnelling komen door de diepontwettering van het 20e eeuw zelf. En vanuit het perspectief van die ontwikkeling is het logisch dat de veehouderij en het gasloon uitkomen is op het punt waar het nou is, zoals de historicus. De hele trog in de lijn is economische vooruitgang. Dat is wat die strijd zo groot maakt. Dat is wat die nul aan in dat economische vooruitgang. En dat zal natuurlijk ook zo blijven. Dat krijgen we net aan de kant, maar zeggen ze vanuit de natuurbelangen. Dat is een enorme menselijke drill om vooruit te komen natuurlijk. Dus die economie, dat is het hele probleem natuurlijk. En er zal dus een verdeling komen, maar dat kan het oors. Ik ben daar wat de graaithoeken betreft net gerust op. Dat is een gebied dat als die tweedeling er komt, dus dat pad van de landbouw verschrikken in een mat. Zo zou alle natuur uit het gasloon verdwijnen kunnen. Voor gewoon mensen een schrikbeeld. Daarom wordt hier een natuurgebied in stand houden. Dat ons niet oors is als het boerencultuurlandschap van een paar decennia lang. Ja, ik ben hier geboren en getogen. Ja. En ik ging er net bij. Ja, dat is bijzonder hier. Waarom? Je bent hier opgegroeid met die ouderwetse graaiden en daar hou je dan van. En dan, de hele soort van het ouderwetse land, dat is er nog en dat is dan mooi. Ik moet haast verstellen dat het nog wel uniek is, ja. Dit soort gebieden. Er zijn net zo volle gebieden meer waar het ontsluitend. Dan heeft hij straks gekregen en hij heeft net via de Luze polder in het Ruilfkaam-Baderdeel. Dat is nog een groter gebied. En dat zijn unieke gebieden worden. Ja. Dus het is zo wat hier een loftmuseum, zo was het maar bezien.
Bij de ruilverkaveling in 1980 moest er bij Wommels 150 hectare natuurgebied aangewezen worden. Nou, daar is een soort moeite verdienen om dat zoveel te krijgen. Omdat de boeren die vonden het onzin. En tot nou 15 jaar lang vonden ze het nog heel tijd onzin dat er zulke gebieden aanwezig waren. Want ze zijn van de vogels die zitten net in die natuurgebieden. Want dat werd een eerme boel, een verroege bende, zitten je fretten in de groen. Enzovoort, enzovoort. Die vogels zitten bij ons omdat wij goed met de groen omgaan. En daar ben ze dus later wel achterkomen dat dat dus net zo is. Maar toen in die 150 hectare met moeite aanwezen, vaak plakken, skrees en skrak. Het is later ietsje groter geworden, gelukkig. En nou zou je dat behouden blijven. Daaromheen is al je vlak maken en of landbouwkundig goed, om dat goed te bewerken te kennen. Nou, en dit is sableurs dat het wie. En tot nota is het blikken dat inderdaad hier de vogels naar daar komen. En waarom? Omdat hier nog relief is. Er is nog een soort wierd land. En daar houden ze van. Maar zelfs hier is het lang net wis of de vogels op termijn staan horen kunnen. De vogels die maken gebruik van het landschap. Maar zo'n, dat hebben we wel eens gezegd, als de vogels hier verdwenen zijn, dan is het resultaat nog dat je naar een heel mooi landschap leidt. Wat bewaarbaar is. En eigenlijk verzint dit gebied, en daar ben wij altijd nog druk mee bezig, om het een hogere status en bescherming te hebben. En dat zouden we heel mooi vinden. In feite is het nou net beschermd in die zin van een monument of landschap. Als de beheerder je zei de gooi de greppels dicht, nou, in ieder geval de overheid zei er niks over. Uw eigen organisatie, Natuurmonumenten, waarschijnlijk wel. Maar dan moet men er ook echt voor hebben, want Jel en ik die ben er mooi opgegroeid. Maar dat is maar de vraag wat een beheerder elders uit het land waar dat gevoel ik heb. Om die unieke situatie van de Groothoeken zichtbaar te maken, wordt er werken aan een boek dat de streek in kaart brengen moet. Een landschap verandert eigenlijk altijd. Het is gewoon dynamisch. En er is in 130 jaar wel een heel soort veranderd. En dat vind ik persoonlijk wel wat jammer, dat mag ik eerlijk zeggen. Maar dat moet net de toon worden van het boek. Het boek moet juist een soort van viering worden van wat er nog wel is. En wat er net meer is, toch zien te laten door middel van oude kaarten of foto's of verhalen van mensen die het nog meemaken, hoe het vroeger wie. Dus dat je het op een andere manier wel weer inzichtelijk maakt. Maar net dat je het letterlijk weer ombrengt. Want dat is ook weer een stukje geschiedvervalsing. Je kan ik zeggen van we willen al die terpen weer om. Maar nou ja, die dingen die ben ik op een gegeven moment die aangeroepen. En dat die ook weer een reden. En dat had ook weer een verhaal. Dus dat is altijd een beetje wel wat een discussie. Van hoe wil je nou verder met het landschap. En er zit tegelijkertijd ook wel een notie in van wat we nou willen en wat er nou nog is. Wees daar alsjeblieft wel een beetje zuur nog maar. Dus dat zit ik wel weer een beetje die romantische insteek in. Zeg van het zou wel een beetje jammer zijn dat we die laatste stukjes boerengreppeltje nou ook nog versmieten. Ik had een man die dezezelfde kaarten maken had, de Scotanus, die had dus dat landschap echt gewoon, die moesten het erin, want die moesten alles op kaart zetten. En nou, die zei van dit is een gebied, Port Grijde, Port Kei en ontzettend volle rieke lei. Dus dat zullen gebaseerd hebben op al die staten en die stinsen en die slotsies. En daar is nou niks meer van te zien, maar ja, oude tekening liet er nog wel zien wat voor een rijkdom had er tegelijkertijd ook weer. Dus die greep je jammer, dat wie gewoon de boeren die daar gewoon specialiseert op de veeteelt en vooral op export van heer. En nou, daar konden ze best wel heel op mee verdienen. Dus, Voor het boekproject samel je de natuurbeheerders verhalen van oud-bewoners van Skrok. Hoeveel land broek neem je op Skrok? Wij broeken 3 hectare. 3 hectare? Ja, iets meer dan 3 hectare. Dat. Maar zulke mensen winnen er dus volle meer. Die Sommigen hier een hoekje, ja, maar sommigen die hier een hoekje broeken? Ja. Nou, het zie je meer, ongeveer 3 hectare. En je kon het zelf bij Jarry. En zuring en alles weer eruit. Als het op een greppelleving langs de 60 lurk omheen kwam. En dan kost het 10 minuten zeer en dan weer naar beneden. Ja. Weer graag lurken. Ik ben gehoor is nog net achteruit gegaan als zodanig. Maar lurken? Ik ben altijd nog een Nou, nee, ik denk dat de laatste lurk... Dat heeft het goed, sorry. De laatste lurk had je nog wel aan.
Hier al. Ja, hier al. Op screen Ja, ben je man. dan gelukkig. Ja, daar zit er al bij. Ja. Maar, dus dat we als jonkies zijn, dat we dat... Ja, bij de Wraad, ja, bij ons. Ja, al die dingen. Ja, in 58 ben ik de groppen tegengekomen. En bij die horen ik. Want Sikkelmans had hier een poeder verdeeld. En alle kregen ze wat. Tot aan de data. En dat weet. Ja. Schaalvergroting. Ja. En tweede keer van Iwa, de eerste leeg box gebouwd. Nou, die hele platen kregen. En toen kwamen de jaren vleeg meters de lucht in. God vergeef me. En als er onder de troon roest, nou, omdat de wind kreeg, zei weer, nou, dan koest ik wel naar huis te gaan. Dan stond ze in de huisje. God vergeef me, net bij ons. Maar dat is de moderne tijd, omheen die rommel. Later werd er betaald. Iene groen die raadzooi. Nou, broer. Ja. Dat net een jongen. Maar wij weten nog net, emotioneel, hoe het volmaat. Want ik ben ervoor dat er moderne dingen gebeuren, ben ik voor. Maar dat ten opzichte het modern heftiger is en meer impact heeft op alles wat hier gebeurt dan het natuurwezen, dan zeg ik van, liekom, zo mooi wezen. Liekom. Maar Qua hectare, qua groen, hè? Ja, dat kan wel, dat kan heus wel. Want wij kunnen ons melk niet in Nederland het eerst opdrinken, maar. En dat wij onze eigen melk vertjeren kon, en dan konden die boeren, die kregen dat dubbeltje meer per liter. Je doet alleen maar goed, dan konden ze wat minder kei en dan werd het in water. Nee, wij moeten melk drinken uit Duitsland, want dat laat de Aldi goedkoper. Het is een heel simpele zaak, het is economische belangen en verder niks. En multinationals worden er rijk van. En de rest wordt brik en krom en erem en akelig. Krijg ze maar eens bij elkaar, burger en boer. Dat wat de ien longskipspine neemt, is waar de oorkrek een teken van vooruitgang. Mensen, we moeten even naar de stal. We gaan even met Willem praten. En Willem die was het totaal niet met me eens. En Willem was eigenlijk ook best kwaad, hè Willem? Ja. Ja. En toen dacht ik, dat is interessant. Ik ga naar Willem toe. En nou ja, daarom zijn we nu ook hier met de bus bij jou gekomen. Als wij nou willen dat het landschap meer leven weer bevat, wat moet er dan gebeuren volgens jou? Er moet meer biodiversiteit komen weer. Maar dat is er ook al nog wel veel. Vindt u het dan nu minstens zo mooi als vroeger? Of hoe ligt dat? Ja, ik zie graag een mooi groen gras. Of grasland. Want we hebben gras om de koeien optimaal te laten produceren. Precies, daar ligt volgens mij uw waardering. Ja, precies. Ja. Maar de slootkanten, als ik de slootkanten, er staat nu eigenlijk nog niks, ja wat madeliefjes, maar als ik begin mei, nou 3 meter van de sloot, dat is het één bloemenzee. Dus er staat nog genoeg, maar alleen nog niet midden op veld. Nee. Maar daar zat ook wel je ergernis, denk ik, hè? Burgers die klagen en de boeren in een hoek drukken en niet betalen, voor jouw gevoel. Ja, inderdaad. De burgers klagen, maar ja, de burgers die rijden zo snel mogelijk van A naar B. Het eastelijke pad van Friesland kent een volslooien oorsprong van het gas. In het leegvingen en de oude beekdellingen ontstier skraalgas of blauwgas. Blauwgaslanden waren extensief beweiden. Zo ontstier een grote soort rijkdom. Onder de kunstdong en de intensieve landbouw opzetten, al wie de vorige eeuw. Leefheffers koesteren de laatste hoekjes blauwgas nou nog als een skotkist van ons oude veenlandschap. Dit is wel een gaslandtype. Wat jet iets, 100 jaar geleden, alle boeren wel een stukje blauwgas in. Voor het meen, voor het vee, voor in de winter. Je kent er net van melken. Het is leeg eiwitrijk, maar het is wel goed voor de darm- en penswerking van vee. Dus vooral droegvee en jongvee is het een hele goede zaak. Dus dat die wat van dat skraalgas heer krijgen.
om dus hun darmwerking weer op orde te brengen. Nou, in dit gebied, dat ziet er dus heel goed uit. Het is in de maarttijd is het nog op gang komen. Dus had ik een hele lege productie, blauwgazen, maar het ben wel de meest oorspronkelijke gaasland die wij in Friesland hebben. En ja, de schattingen die rennen wat uit in je, maar ik denk dat wij rond 100, dus goed 100 jaar lien, dan hier we toch tussen zo'n 25.000 hectare blauwgas wat er in de provincie wie. En ik denk dat het nou goed ontwikkelen. Blauwgas, dat het heel goed met 100 bunder op had. Het zijn de meest oorspronkelijke gazen die we in Friesland hebben, maar het zijn ook de soortrijkste gazen die we in Friesland hebben. Als je zorgt van het normaal gewoon boerenland, dan heb je misschien een keer 50 verschillende soorten. Nou, het initiële land is maar één soort. En vaak nog een subsoort, een kweekte variant. In dit soort van gebieden, daar heb je dus op zo'n heel perceel, ja, daar komen wel 100 verschillende plantensoorten voor. Misschien wel 150 verschillende soorten. En dat brengt ons even rond bij de vraag hoe slim het verlies aan biodiversiteit is. Is het verdriet van de romanticus of de treurige zorg van de wetenschapper? Het is gewoon een van de belangrijke punten van waarom er een genenbank is. En dat is die systemen, als je het gewoon helemaal baseren gewoon op één soort en dan echt nog eens een keer sterk inengen, genetisch inengen, dan is dat systeem kwetsbaar. Kortom, als er op een gegeven moment gewoon een ziekte inkomt, of er komt gewoon een plaag in van een insect, dan kan het samenwijzen van dat je een groot gedeelte van dat lolium, dat je dat gewoon kwijtraakt. Of gewoon dat het gewoon minder opbrengt. Nou, en dat kan natuurlijk behoorlijk effecten hebben op je veestapel. En ik zelf denk dat hoe meer elementen je toevoegen aan het systeem, dus hoe meer jessoorten je toevoegen aan het systeem, hoe minder kwetsbaar het wordt. En ik denk dat de graaiers in Friesland, maar heel grote monocultuur is, wij moeten maar uitzien. Je krijgt het nooit weer zo dat het jeder weer, maar het is meer is de moeite waard om de masnal, en daar hebben we dus de landbouw zeker bij nodig, om in ieder geval zeker graaienvoels, maar ik dit soort van schaalgasland in stand te houden. De mens heeft een aantal dingen niet leren. Dat is de logica, dat is de natuurwetenschap en dat ben ik geloof open leerde. En als je die laatste trein voordoen, dan wordt het een jarmoedige boel. En als je hier alleen maar industrie hebt, dan zoek ik net meer de ruimte voor vogels en fantasie. Ja, dat is wel goed. We binnen er nog net. Van Simmer zorgen we daarom verder naar de mogelijkheden die dat gas ons jouwt. Vanwege een discussie van ik wil meer bloemen hebben, ga je dan zeggen er moeten zoveel melkfabrieken dicht? Waar ligt die grens?